ontdekte vele voordelen van zwemmen. Een van de vele voordelen van zwemmen is dat wanneer je zwemt, je al je spieren in je lichaam gebruikt. Toch is het niet een activiteit waar veel mensen voor kiezen. Vaak kiezen mensen liever voor de sportschool of groepslessen. Een van de redenen dat mensen niet zwemmen kan zijn dat er geen zwembad bij hen in de buurt is. Er zijn zelfs mensen die niet kunnen zwemmen. Als je echter eenmaal weet wat de voordelen van zwemmen zijn, zal niets daarvan nog van belang zijn voor je. De voordelen van zwemmen: een workout voor je hele lichaam. Zwemmen kan worden beschouwd als een van de beste vormen van lichaamsbeweging, omdat je er alle spieren in je lichaam voor moet gebruiken. Je traint je benen en je torso net zoveel als je armen. Natuurlijk zijn andere sporten en vormen van lichaamsbeweging ook goed voor je lichaam. Zwemmen combineert echter praktisch het beste van alle sporten. Kijk maar eens naar de vele voordelen van zwemmen die we in dit artikel beschrijven. Zwemmen is een goede vorm van cardiotraining. Zwemmen verhoogt, net zoals lopen, rennen of fietsen, je hartslag, bouwt uithoudingsvermogen op en maakt je hart en longen sterker en gezonder. De voordelen van cardiotraining zijn: betere ademhaling, meer uithoudingsvermogen bij het uitvoeren van dagelijkse activiteiten, zoals de trap oplopen, gewichtsverlies. Het is geweldig als je een paar kilo kwijt wilt. Zwemmen helpt je tegelijkertijd af te vallen en je lichaam te versterken. Misschien ook interessant: 5 dingen die je kan doen om je bilspieren sterker en strakker te maken. Training met lage impact. Hardlopen is een voorbeeld van een hoge impact activiteit. Hoge impact betekent dat het gemakkelijk is om een blessure op te lopen. Dit gebeurt echter niet met zwemmen. Een van de voordelen van zwemmen is namelijk dat je lichaam tijdens het zwemmen wordt ondersteund door het water. Het is een milde vorm van lichaamsbeweging, dus als je kwetsbaar bent, is zwemmen een uitstekende optie voor jou. Zwemmen is perfect voor mensen met rugpijn. Als je ooit rugproblemen hebt gehad, heeft je arts je misschien aanbevolen om te gaan zwemmen. De reden hiervoor is dat het een vorm van lichaamsbeweging is die je torso traint. Als je bijvoorbeeld een scoliose hebt, kan zwemmen helpen om de pijn te verlichten. Het is zelfs geweldig voor kinderen en voorkomt dat scoliose erger wordt. Zwemmen wordt daarom ten zeerste aanbevolen als je last hebt van rugklachten. Betere coördinatie. Is je coördinatie niet zo best? Zoiets eenvoudigs als het tegelijkertijd optillen van je rechterhand en linkervoet en vervolgens overschakelen naar je linkerhand en rechtervoet, kan voor sommige mensen heel moeilijk zijn. Gelukkig kan zwemmen je helpen om je coördinatie te verbeteren. Zwemmen helpt niet alleen om de coördinatie in je armen en benen te verbeteren, maar ook om je ademhaling te bevorderen. In het begin lijkt het misschien moeilijk, maar met een beetje oefening wordt alles een stuk makkelijker. Na verloop van tijd zul je, zonder het te beseffen, de bewegingen van je lichaam veel soepeler kunnen coördineren. Zwemmen is leuk. Nog een van de voornaamste voordelen van zwemmen is natuurlijk dat het hartstikke leuk is. Iets nieuws proberen kan enorm motiverend zijn.
En wie houdt er nu niet van om naar het zwembad of strand te gaan? Wij moedigen je aan om te gaan zwemmen, ook al is dit een nieuwe gewoonte voor je en heb je het nog nooit eerder geprobeerd. Je leert ademhalingstechnieken en je bouwt weerstand op voor de volgende keer dat je naar het strand gaat. Wellicht kom je er zelfs achter dat je zwemmen zo leuk vindt dat je ook op wedstrijd zwemmen wilt. Heb je ooit geprobeerd om te zwemmen als training? Zo ja, dan horen we graag wat jouw persoonlijke ervaring hiermee was.